Mijn naam is Jackson. En ik ben Mayo. En wij zijn op wereldreis. Daar zijn we weer. Maar iets anders dan jullie van ons gewend zijn. Want wij gaan natuurlijk carnaval vieren. Eindelijk! Daar hebben we lang naar moeten uitkijken. Eindelijk, ja. Hier zijn we ook speciaal voor teruggekomen van onze reis. We leren natuurlijk op reis heel veel nieuwe culturen kennen. Maar we vergeten natuurlijk niet onze eigen cultuur. Het is nu carnavalszondag, 12 uur 's middags. En we zijn onderweg naar de trein. Want vandaag lopen we mee in de optocht. We lopen mee met de bende van Ketoch. En de kleuren zijn natuurlijk blauw, zwart en zilver. Als je het nog niet had gezien. Nou, de bende van Ketoch is dit jaar uitgeroepen tot carnavalsvierder van het jaar. Dus het is echt een super grote eer om dit jaar mee te lopen. We zijn aangekomen op het station. Nu nog even wachten op de trein. Maar carnaval, wat is dat nou eigenlijk? Het komt eigenlijk van heel vroeger. En heel vroeger werd het gevierd om de seizoenswisseling te vieren. Dus ze namen afscheid van de winter en ze gingen de lente tegemoet. En zo wouden ze de kwade geesten van de winter verdrijven om in de lente een goede oogst te krijgen. Het is ook een katholiek feest. Dat wordt ook wel vastenavond genoemd, omdat het eigenlijk de bedoeling is dat je na deze 3 dagen feest gaat vasten tot de Pasen. Maar dan moet ik zeggen dat dat tegenwoordig niet meer echt gebeurt. En het begint allemaal al veel eerder dan vandaag. Het begint eigenlijk al op de 11e van de 11e, dus op 11 november. 11 wordt gezien als het gekke getal. Dat is een heel groot feest in de stad. Dan wordt het carnavalseizoen eigenlijk geopend. En dan 4 weken voor de carnaval wordt er een prins gekozen, de prins van Maastricht. Die wordt gekozen door de Tempeliers. De Tempeliers is een carnavalsgroep die al sinds 1945 bestaat. En op de vrijdag voor carnaval wordt de carnaval eigenlijk al geopend door het volk. Dan is het groot feest in de stad. Maar officieel op de zaterdag voor carnaval, dan krijgt de prins de stadssleutel van de burgemeester overgedragen. En hij krijgt eigenlijk voor 3 dagen de macht over de stad. En op zondag, dat is natuurlijk vandaag, is de eerste carnavalsdag. De stadsprins gaat dan naar het Vrijthof en om 11 minuten na 11 wordt daar het Mommeskanon afgeschoten. En dan gaat er een hele grote pop, die wordt opgetakeld, genaamd het Molswief. Dat is een marktvrouw in ouderwetse kleding, die symbool staat voor de carnaval. Die wordt opgeheven en die blijft daar 3 dagen hangen en zij symboliseert de carnaval. Helaas zijn wij daar vanmorgen niet bij geweest, omdat we natuurlijk op tijd moeten zijn voor de optocht. We moeten om 12:30 aanwezig zijn. En de optocht die loopt eigenlijk helemaal door de stad van Maastricht. En die komt uiteindelijk ook uit op het Vrijthof bij de prins en bij het Molswief. Dus die zien jullie dadelijk. Een calamaris. En is hij al een lekker als die gaar is. De calamaris, de calamaris. We zijn aangekomen op het station. We gaan nu naar Café de Posthoorn. Dat is het verzamelpunt en daar staat het dadelijk helemaal vol met mensen in dezelfde kleuren. Superleuk. Nou, dat is nu eigenlijk gewoon 3 dagen heel groot feest. En niet alleen in Maastricht. Dus eigenlijk het hele zuiden van Nederland staat die dagen op zijn kop. En dit duurt tot en met dinsdag. En hier in Maastricht op dinsdag middernacht wordt door de stadsprins het Molswief afgelaten. En dat betekent dan ook het einde van de carnaval. Maar goed, het is nog niet echt het einde. Want dan is er natuurlijk ook nog Aswoensdag. Op Aswoensdag, uit katholieke belevenis, is het de bedoeling dat je een askruisje gaat halen. En dan eet je normaal ook een haring. Dat gebeurt nu ook nog. Maar er is meestal één groot feest nog altijd in de café. En zo sluiten we de carnaval dan af. En daar in de verte zie je al Café de Posthoorn waar wij naartoe moeten. En ik zie al steeds meer blauw. Ik wou net zeggen, ik zie al heel veel blauw, ja. Dan wordt het tijd voor het eerste biertje. Ja. Zin erin, eerste biertje.
Meestal valt hij wel tegen, die eerste, maar goed. Komen we wel overheen. We zijn aan het regenen. Dat was niet voorspeld, maar goed. Are you One Jackson? Oh, wat schön. Gaat je nu wel weer met dat keurding? Ja. Dat is niet te strak, ja. We hebben een bandje gehaald aan het eerste biertje. Hoppa. Nou kan het gaan beginnen. Schijn al de gang. Lekker beetje. Bier met een broodje. Een kugel van een banner op de blues. En zingen dan een movie, shut in the blues. 'Ze is ondertussen al prinses en in het zadels, maar dat kinderen geen reden interesseren. Maak je nou waarop eens prinses? JB! Dat is eerste sheriff. Nog even van vorig jaar, dat weet je al. Dus we hebben een prinses en we hebben een prins op de wagen, dames en heren. Prinses is wel leuk, de prins gaat ergens op, maar we hadden geen andere keus. Dus we gaan even het carnavalsritje rijden in 2024 leuk. En dan was het ook wel leuk met dat ik over een weetje. Oh, wat een enthousiasme. Dit is gewoon op de week. Dit is checkjaars. Het is gewoon dat we nog vrij een begrafenis zitten, dus ik wil even tot allemaal achter even zien wat we nog een vastlopen vieren van het jaar. Het schreeuwt nergens op als ik u helemaal niet zo. Verschrikkelijk. Dus je hebt thuis op een knopje. Polonaise! Ja, laat gewoon met alle vliegen zo. Allemaal achterin. Ik hoor dat een beetje, verschrikkelijk. Ja, Polonaise! En dan komt er! Vast zijn we! Hey! Ze was af van de rand van drinken! Dat is nou hoor, dat is nou. Komt niet maar bij je ogen, kinderen niet wie. De zaten hebben niet, de zaten hebben niet. Dus kom ik to my heaven, dus voor wie en wie. Down, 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 down. Down, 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 down. Down, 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 down. Vastelavond samen! Oh, dat is ook gewoon voor de wereld. I'm
hoepa, teteré. De kansen nog een jaar, ik heb nog iedereen. En weer gewoon, hoepa, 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 teteré. Zakjes lekker doen, zakjes lekker doen, dat is toch zoeken. Ja, zakjes lekker doen, ja, zakjes lekker doen, dat is toch niet zo draaien, jij moet niet zo schudden met je klap. Dat is een heel goed plus. En altijd in voor een grafje. Maar geet de pompen op bus. Alweer getuk. Zoiets zie ik heel. Met belet. Dan krijgt weer in de kant. Ja, dames en heren, van Kosten en een andere duurshopje vinden. Laten we maar Woedscheren doen! Woedscheren doen, is de deur van vasteland. Woedscheren doen, is de deur van carnaval. Rood en plezier van de merken tot de noord. Woedscheren doen, zus de hoek en leuk van al. Woedscheren doen, is de deur van vasteland. Maak die opstand. Heer King. De kruis wat ze wat doen.
Voor onze vastelavondvierders van het jaar. Groetjesprinses. Een groet hier. Toch weer als een prins op de wagen lopen, dames en heren. We doen bijna met de toets. Dames en heren, maak een geweldig applaus. Onze geweldige prins dit jaar. Prins Roy. Sorry. Prins Roy de Eerste. Wat een geweldige gast. Heerlijk. In de slee zit van rijden van vriend. De spelers worden af en zee. Wat voor een medaille, wat kan gebeuren? Ik weet nog god niet wat kan gebeuren. Wat? Heeft Lili dat genomen? Hoe is Lili? Lili, wat heb je gedaan? Kijk maar eens zoeken onder de drempel en de Lili is. Dames en heren, jullie zijn er onder het gekomen van onze cortège. Dus maken verzeuken die rooijongen allemaal van de wagen af te rollen. Want we moeten allemaal even omrijden. Dan zien we dadelijk bij de Dondries en bij Sjoerdevet. Dus wat ze allemaal die rooijongen van de wagen afrollen. Want dan maken allemaal even de politie. Nou, we zijn er optocht uit. En nu heel snel rennen voor de plassen. Ik ben nog nooit zo blij geweest om Dixies te zien. We zijn aangekomen bij de markt. Bij Café de Dondries. En hier gaat de wagen nu parkeren. Inclusief de bierwagen. Je maakt rustig met mezelf met een Dondries en met Sjoerdevet. Zodat jullie ook een geweldige carnaval hebben. Annelies, vandaag gaan we zandbaden op de wegen. De nachtgolven zien weer bezig. Ze zingen en lachen en dansen. Je maakt het gezellig. Die steken in de vuil. Oei, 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 oei. De Punaise Polonaise. Die kringen steken huil. Oei, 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 oei. De Punaise Polonaise. En we komen rond op Luutjes Worst, dames en heren, de banden van Ketoets. Steken in de vuil. Oei, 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 oei. De Punaise Polonaise. Dames en heren, welkom bij de banden van Ketoets. Vroeg wij hebben dus opdraaien van Bertje. Ja, dat komt te spelen jullie. Je moet te spelen. Je mijn jongen, zo. Alleen moet te spelen. Big Vogel Amuseer u! Vastelavond 24 maand! Rustig! Ondertussen is het al 5:30 en ik heb honger. Hier op het plein staan allemaal eetkramen. Wij gaan aan de viskraam voor een bakje kibbeling. Een bucket kibbeling en een klein bakje. 32 euro. Dat kan toch niet? Maar goed, we hebben honger. Maar we pakken het toch wel. Maar die prijzen zijn belachelijk.
Want die kind die niet vergeten met de goeie mond. Met die blauwe ogen, die had zo blauw. Jij wordt niet zo slim. Dus kom er draaien, en die pikkie jou dan in je. Niks te weten, al het kan weten, moeten kom, dan kom ik maar aan. En vriend kan duidelijk komen, maar niet doet die vriend van slangen. Ik in de druk, in de schot, dan kom ik maar aan. Dinsdag is de dag van de Zaterharmoniekjes. Die gaan eigenlijk gewoon heel de stad door. En de bedoeling is om zo hard mogelijk en zo vals mogelijk te zingen. Dat is heel mooi om te zien, want overal waar ze komen, bij de cafés, dan gaat uit respect, doet de café de muziek uit. Dus die zie je op dinsdag overal langskomen. Allemaal. Het is bijna gedaan. We gaan op weg naar Litsen van in Vasteland. Dit is sushi geweest, 4,5 week lang. Zie van overal maar gezien, zie van overal maar gekomen. Over leed en leven hebben we gedeeld met lui. En dat is precies wat vastelavond is. Vastelavond, dan de sfeer, de socialiteit. Af en toe een lach, af en toe een trant. We genieten samen van. Doe dat samen om iedere middel laat geen vallen. Tot gauw, dankjewel. We zijn alweer aangekomen op de laatste dag carnaval. Ja, we hebben allemaal geen stem meer. Heb je nog energie, boy? Nee, maar toch zijn we weer hier, dus we gaan ervoor. Vandaag gaan we een kleine kroegentocht houden. Ja, ik deze op, dus we moeten wel. Wat tijd voor een nieuwe. Wel, ja, wordt tijd, ja. Helemaal niks. Helemaal niks. Hoi! Zit zo zit daar bij studie. Helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Ja, en van je hela oh la la. En alle engelen zingen met wie met. Ik kom nog niet naar bed. Wij gaan nog niet naar bed. Ja, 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 Gloria. Nog heel lang. Nog heel lang. Friet met saus. Ik ben daar. Maar joh, die gaan we terug naar Azië.
Eindelijk druk aan mensen is. Hier, beugelkus op kraai. Beste kijkers, natuurlijk zijn we heel blij dat Mayo en Jackson terug zijn in Maastricht om samen met ons carnaval te vieren. Wij zijn gruuts erop dat ze er zijn. Ik hoop dat jullie heel veel kijkplezier hebben bij deze vlog. We zijn nu op weg naar de markt. En we gaan dat Mooswief aflaten. Carnaval 2024 zit bijna erop. Iedereen gaat zich nu verzamelen op het friedhof. Doe maar heen. Carnaval is bijna over. Ja, we gaan maar leuk. Helaas. Daar gaat ze. Zijn we 1 dag verder? Weer een dag. Ja, carnaval is eigenlijk voorbij. Ja, Maar we plakken er dan altijd nog even een extra dag achteraan. traditie ja. Traditie, hè. Onze stem ligt ergens in de stad. Die zijn we verloren. Ja. Doe eens een hoge toon. Oh, dat gaat niet denk ik. Nee. Maar goed, dat hoort erbij. Hè? Ja, heel veel gezongen. Als je stem nog hebt na de carnaval, heb je het niet goed gedaan. Nee, precies. Maar goed, we zijn nu in Café Aitjaan Ja. voor de Heringbieten, haringhappen. Ja. Haringhappen, ja. Ja, dat is ook traditie. Dus, normaal in de traditie is het zo dat je een askruisje gaat halen op aswoensdag en dan thuis een haring gaat eten.
Maar ja, voor ons is het gewoon weer een excuus om nog 1 dag door te zuipen. Ja, dat komt er wel op neer. Ja, we zijn nog niet nuchter geweest deze dagen, maar Nee. goed, dat hoort erbij. Maar het is dus wel tijd voor een lekkere haring dan. Ja, ik vind dat niet lekker, maar goed. Ik ga er wel eentje pakken. Ja, ik ben voor de gezelligheid. Ja. Mooi, beste dames! Gezondheid! Mooi carnaval! Wat ben je toch eigenlijk een mafkees? Want die al wat vertraag en mijn god daar baal ik van, omdat ik nu diep in liefde minder bij je blijven kan. Gaat ie weer? Nog een rondje! Nou wel, spreek eens een hoekje toe. Zeg eens, hoe moeten we van nu naartoe? Stem is helemaal weg. Hoe is het stum? Hoe heeft ze hem achtergelaten? Op het friethof. In mijn zweet zit van rijden.